Af en toe vraag je je af waar ze het voor doen. Kou en nattigheid en dan toch in de optocht lopen. Ja, daar hebben we niet veel over te zeggen. Hè. Dus, maar we denken van wel een warme muts. Dat wisten we wel. Dat huurt erbij, dat weer zo hard van. Maar sommigen hebben geen keus, zoals Prins Guus de Eerste. De Gekke Maandag is zijn dag. Nou, ik vind het vooral leuk om iedereen te zien en dat iedereen naar de optocht komt kijken, naar mij komt kijken, naar ons komt kijken. De optocht telt 25 startnummers. Onder de deelnemers één heel opvallende verschijning. De burgemeester van Horst aan de Maas. Hij is omringd door een hofhouding met heel charmante dames. Want we hebben tijdelijk het gemeentehuis weer in gebruik genomen. En vandaar dat we meedoen. En ik zou eigenlijk niet meedoen, maar ik deed op het laatst, ik loop gewoon mee. Wel een beetje opletten, hè? Onder de hoes zat er veel minder. Ja, maar elke burgemeester is zoals hij is, hè. Voor de rest veel oude bekenden, onder wie het Boerenbruiloftgezelschap. Sommige groepen spelen in op de actualiteit. De ene loopt met een achtbaan voor het dorp. Dit is onze nieuwe achtbaan en we noemen dat de plakbaan vanwege de plakkenhouders. De ander bouwt in de optocht een nieuwe totempaal omdat de oude is afgebroken. We hebben hier een hele mooie totempaal gehad, maar die is rot geworden. En we geven nou een nieuwe klotenpaal, kregen we terug. Joekspel klotenkoek. En weer een andere groep loopt mee als vreemde vogels. Waarom eigenlijk? Waarom niet? En dat is natuurlijk een prima antwoord. En traditioneel sluit de Prinsenwagen de bonte stoet af.